Televidente bombini na autorização de timeout. Agora em timeout, nós temos um grande honor de junto conosco dia coach que está vindo para o camp do dia 24 de julho para 28 de julho. Nós estamos referindo ao senhor Renaldo Landberg, de organização de Ajax, que está na Aruba, den 24 a 28 de julho. Lá que nós vamos timeout, contigo se que nós vamos back, nós estamos conversando com o senhor Renaldo Landberg. Televidente, dank je voor het consulten met de senhor Renaldo Landberg voor de Hollanda. Renaldo, goedemiddag. Hier is het middag. Bij jullie is het al avond, hè? Ja, bij ons is het al avond, ja. Het is bij ons nu ongeveer 7 over 9 uur 's avonds. Ja, hier is het 7 over 3. U bent ook in Amsterdam. Ik heb zo net iemand uit Amsterdam. Ik ben in Amsterdam, ja. Ik heb net zo met iemand uit Amsterdam een interview gehad. Kijk, Renaldo. Wat kunnen wij verwachten op de voetbalkamp van 24 juli tot 28 juli? Nou, sowieso kunt u verwachten dat u met gekwalificeerde trainers daar zijn. Onder andere Simon Tahamata, Sonny Siloy, Kevin Blankendaal en ik. We hebben allemaal een Ajax-achtergrond. Sowieso heeft Simon een grote voetbalnaam. Niet alleen als voetballer, maar ook als trainer-coach. Ik denk dat hij de beste techniektrainer ter wereld is. Tahamata? En Simon, Simon Tahamata, ja. Oké. Ja. Daarnaast Sonny Siloy. Sonny Siloy heeft bij Ajax gevoetbald. Hij is werkzaam bij Ajax nu ook als trainer. En hij geeft heel veel clinics in binnen- en buitenland. Daarnaast krijgen we Kelvin Blankendaal. Kelvin is jeugdtrainer bij de onder 11 in de Ajax-opleiding. En zelf heb ik een Ajax-achtergrond. Ik heb 6 jaar bij Ajax in de opleiding gewerkt. Daarna naar Saoedi geweest en veel buitenlandse kliniek gegeven. Kijk, u neemt 3 andere technici mee. Op welke fronten gaat er gewerkt worden hier op Aruba? Ja, sowieso het tactische gedeelte. En daar zullen Kelvin en Sonny verantwoordelijk voor zijn. Ook het technische, want je moet technisch kunnen zijn. Daar gaat Simon Tahamata verantwoordelijk voor zijn. En ik ben verantwoordelijk voor het fysieke gedeelte. Kijk, je moet ook kunnen lopen, springen, draaien, wenden, keren, kracht. Je moet een atleet zijn om te kunnen voetballen ook tegenwoordig. Zeker weten. Vooral tegenwoordig. Zeker. Elke sporttaak die is gewoon een science geworden. Ja, wetenschap. En daar ben ik ook mee bezig. Ja. Kijk, na deze voetbalkamp, waar kunnen wij een duidelijke vooruitgang zien bij de jongens? Kijk, sowieso gaan wij met de jongens praten.
We gaan ze niet alleen maar trainen, we gaan met ze praten dat ze bewust worden. We gaan ze ook lectures geven. We gaan ze tussen 12 en 2 gaan we met ze praten, lectures geven. Als ze vragen hebben, kunnen ze ons altijd vragen van waar kunnen we verbeteren. We gaan ze individuele aandacht ook geven. Kijk, het is niet alleen maar tegen een bal aantrappen, maar er komt veel meer bij kijken. Kijk, ook belangrijk is je voeding, je slaappatroon, je gedrag binnen en buiten het veld, omgaan met je ouders. Je ouders begeleiden je, je ouders betalen voor je dat je op een kamp komt deelnemen. Je ouders verwachten dat je daar het beste eruit haalt. Dus wij gaan niet zomaar tegen een kamp aanlopen, komen trainen, maar wij verwachten dat je komt en je bent bewust, je moet respect tonen en waarderen dat wij daar zijn, maar wij waarderen ook dat jullie daar zijn. Kijk, we praten hier over kleine kinderen, weet je. Kleine kinderen, je moet ze zien als een spons. Ze nemen alles op. Ja. Verwacht jij Ja. van hen goede discipline? Nou, je moet in hun taal gaan praten. En dat kunnen wij. Oh, mooi, Kijk, mooi. ja, dat kunnen wij. Kijk, ik heb al gezegd, Simon is de beste die met de kinderen kan gaan in de wereld. Hij weet hoe hij met de kinderen om kan gaan. Kelvin is ook een jeugdtrainer in de Ajax-opleiding. Kijk, we hebben allemaal ik heb een CIO's achtergrond, sportopleiding. Ik denk dat Caribic, Aruba, Curaçao, ik heb veel Arubaanse vrienden, collega's gehad die op het CIO's samen gezeten. We hebben een sportopleiding met de educatieve. Ja, je moet met die kinderen omgaan. Je moet in hun taal praten. Ze moeten je kunnen begrijpen. Ja. En Simon, denk ik, is heel goed met kinderen omgaan. Ook Sonny. Dat- Wij kunnen ons aanpassen. Dus Wij verplaatsen ons in de kinderen. het uiteindelijke resultaat zal zijn een betere Dat, kind, laten we beginnen met dat, een betere jongen, die ook beter kan voetballen. ja, niet alleen beter kan voetballen, maar ook een beter alles kan begrijpen. Maatschappelijk ook. Educatief. Wij proberen ze allround beter te maken. Kijk, en zou ook daarnaast een vervolg zijn, want wij zullen ook een follow-up hebben met, ja, je mag ons altijd mailen als je vragen hebt. Wij gaan voor een lange termijn visie. Juist, dat was We willen een plan maken en daarom willen wij ook met de mensen van de bond in contact komen, die ons ook begrijpen dat we samen Aruba beter gaan maken. Samen voor heel Caribisch. dat was mijn volgende vraag. Is het de bedoeling om deze voetbalkamp meerdere malen te gaan geven hier in de toekomst? Kijk sowieso, wij willen samenwerken. We hebben veel in onze bagage. Wij willen dat uitdragen en wij willen samen met anderen werken. Dat niet alleen iedereen moet beter ervan worden. De kinderen, sowieso staan de kinderen centraal, want het gaat om de kinderen om de toekomst. Maar ook om wij en ook om de mensen van de bond, dat we samen een beleid kunnen uitstippen. Dat we een lange termijn visie, dat zeg maar over, als je een huis wil bouwen, moet je een huis goed stabiel bouwen. Je moet een goede fundering. Je kan niet ineens gaan staan. Je moet ineens gaan zeggen van, je wil naar WK. Want je hebt de mensen nog niet. Maar je moet een lange termijn visie. Dat je elk jaar een goed plan, ieder leeftijd heeft zijn eigen kwaliteiten. Dat je kan zeggen van oké, we maken een plan, een visie. Dan gaan we kijken dat we bijvoorbeeld met Aruba over 10 jaar dat we in het Caribisch deel kunnen nemen. In het Caribisch gebied. Zeker weten. Dus eerst ja. En daarna gaan we kijken dat we zeggen van oké, we gaan het verder nog uitbreiden. Maar je kan niet ineens zeggen je wil naar WK. Nee, je hebt gelijk. Ja, ja. Televidenten? Ja, want als je een goed plan opzet, op alle facetten, op alle gebieden, op het Dan wordt het technisch, gedaan. het Ja, tactische, ja, het zeker fysieke, weten. Zeker weten. het Zeker weten. psychologische, ja, dan komen we er. Want je Televidente, hebt jongens als... televidente, la que no soy puta out cortica sin aquí. Ahora soy vernos y más que manera que dan. Renaldo Landberg, directamente por Holanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from.
Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank pregunto con nosotros con el señor Renaldo Landberg, directamente voor Amsterdam naar Hollanda. Renaldo, brengen jullie iets van Ajax-filosofie mee en waar specifiek? Kijk, sowieso, zoals ik al zei, iedere leeftijdsgroep heeft zijn eigen specifieke kwaliteiten en kenmerken. En sowieso, Sonny Siloy heeft een plan die hij kan presenteren aan de, hoe noem je dat, niet de board, de Voetbalbond? federatie van Aruba. Ja. Ik heb ook een fysieke opleidingsplan die ik kan presenteren. Sowieso kunnen de anderen ook praten. En coaches kunnen altijd met ons praten van waar moeten wij op letten. Wat kunnen wij verbeteren. En hoe kunnen wij een plan opzetten. Dat is mooi. Mooi om te horen. Want kijk, we nemen wat mee. Dus ik denk sowieso dat het een win-win situatie is. Het is winnen. Ja, die kinderen komen, ze hebben plezier, ze hebben fun. Maar wij willen ook dat we op lange termijn, we willen niet komen en een kamp daar draaien. We willen zien dat over een paar jaren, dat er een paar van die kinderen zijn doorgestroomd, jongens, meisjes, doorgegroeid naar iets beters. Ja, zeker. Ik ga niet zeggen een grote groep, een grote team. Nee, maar iets beters. Het moet beter worden. Kijk, dus jullie hebben oor voor de technische hier die met de jeugd hier werken. Ja. Eigenlijk is de bedoeling ook, maar dat hebben we met Richard Charles. Die heeft contact met de mensen van de bond daar. De bedoeling is ook dat wij, ik weet niet in hoeverre dat geregeld is, maar de bedoeling is ook dat wij daarmee in gesprek gaan en we kunnen altijd van gedachten uitwisselen. Met de mensen van de bond, van waar wij van dienst kunnen zijn, dat zij kunnen verbeteren. Wow, ja. Dat is mooi om te horen. Kijk, je weet wel, Ajax heeft veel fanatici hier op het eiland, hoor. Ja, dat weet ik. Dus... Soraya is ook een van Ajax. Ik heb de dames van Ajax ook getraind. En Soraya is sowieso een Arubaanse dame. Die bij Ajax dames voetbalt. Dat is mooi om te horen. Kijk, Renaldo, wat kunnen we meer verwachten? Kijk, ik zie, zoals ik het hoor van jou, een goede kamp die in de gang wordt gezet. Maar wat is de meerwaarde voor de kinderen? Daar moeten we werken. Ja, de meerwaarde voor de kinderen is dat ze niet alleen maar komen en tegen een bal aantrappen. Maar de meerwaarde is dat ze sowieso verder kijken. Kijk, ze krijgen huiswerk mee. Ze krijgen verantwoordelijkheden mee. Kijk, het is niet alleen maar voetballen, maar je moet sowieso eerst je ouders dankbaar zijn, waarderen, dat je ouders je in de gelegenheid stellen om aan de kamp mee te doen. Zeker. Dat je ouders er sowieso zijn voor, dat je ouders je alles wat erom draait om beter voetballer te kunnen worden, dat je ouders daarvoor zorgen. Dus daar moet je respect voor hebben. Zeker weten. Daarnaast moet je moet goed omgaan met je medespelers. Niet alleen je tegenstanders, maar je medespelers. Want anders kun je niet voetballen. Samen moet je beter kunnen worden. Ja? En het is niet ook al heb je talent, maar je moet ook denken aan je voeding. Ik heb het al eerder gezegd, je slaappatroon. Ja? En waarderen van alles en iedereen eromheen. Je moet het breed maatschappelijk zien. Kijk, en je school is het allerbelangrijkste ook. Ja. Het is nog niet gegarandeerd dat je een goede voetballer... je bent voetballer, maar je school is het allerbelangrijkste. Vooral op die leeftijd. Ja, want misschien word je geen grote voetballer. Ja, maar we hebben ook artsen, fysiotherapeuten, leerkrachten. Ja, zeker weten. Farmacie en noem maar op. Heeft Aruba allemaal nodig. En dan kun je ook deelnemen aan de totale ontwikkeling van het land en het sport. En dan is iedereen happy. Terecht. Televidente,
Wow, directamente voor Holanda, Reinaldo Landberg, que não também dia 24, 28 de julho, com camp. E 4 não também toda técnica de Ajax, onde o Tahamata, nós estamos Tahamata um futebol tempo para Ajax, está ser considerado de muito aqui onde técnico de mais melhor que tem no mundo. E nós temos o norte nele dia 24, dia 28 de julho, que também era algo sensacional. Está no lugar na Franz Figaro, não se entendi, e ojalá que não pode hobby muito, sobre aqui não verdadeiramente o toque extra que nós meter para nosso desenvolvimento de futebol, lo por ser sentir of lo por ser puxar in een boa direção. Ronaldo, bedankt voor de medewerking voor vandaag, joh. Allerbeste. We zien elkaar hier in Aruba.